Het is waantje, joggetje februari, de dag dat 54-plussers in ons loon de motor op een nij ontdekken. Het is ook de dag dat commissaris Jorritsma hem verantwoordt voor deze uitspraak. Dan moet je nog maar naar squallet waarom. En Joert zorgen we in Bient waarom op deze man. Goeien en welkom bij Bient. In dit programma zullen we Joert Ekha over de windenergie. Joert komt professor Gerard Schepers onder het wut. Ik denk dat windenergie echt kan bijdragen om de toekomstige energievoorziening te waarborgen. En ken je deze nog? Liefdesliedjes klinken in mijn oor. Liefdesliedjes, je zou ze moeten horen. Ik heb stiekem met je gedanst. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik heb stiekem met je gedanst. Stiekem met je gedanst. Wat je niet hebt gehad, raak je ook niet kwijt. Volgooi verleden tijd. Het is jeugdsentiment. De man van Toontje Lager is ook schitterende jazzpolitie en Vandenburg bin al weken on het oefenen voor haar theatertour. Takken weken is de première in het Posthoes Theater op het Jereveen. Onder de naam De Heren van Oranje wordt het een joen vol nostalgie. 12 van de heren van Oranje zitten hier aan tafel. Bert Herik en Peter Groot-Kormelink. En vrouwtje Kits, net initiator, maar wel de grote vrouw achter de schermen en ex-jongeres van de coverband Boulevard. Welkom Olière. En ja, we doen het even in het Nederlands. Hè. Ja, vroeger elkaars grote concurrenten misschien. Nu voor het eerst met elkaar op één groot podium. Hoe gaat dat? Nou, ik heb Peter natuurlijk al wat langer. En dat scheelt. Maar we hebben ontzettend veel lol. En dat is eigenlijk de drijfveer. Het plezier dat we onderling hebben. En ook met de geweldige band Boulevard. Dat is echt, het klikt. Het is een mooie klik. Maar waren jullie echt elkaars concurrent? Nou, kijk, ik bedoel, Betty zat natuurlijk altijd in Japan en ik zat in Utrecht. Dus dat viel wel mee. Dus we hebben elkaar eigenlijk pas veel verder daarna ontmoet, ergens tijdens een radio-uitzending. Ja, we waren concurrenten in die zin dat we allebei artiesten en op dezelfde markt waren. Maar ik bedoel, ik zong in het Nederlands en Bert in het Engels. Dus het verschil was te groot om elkaar nou echt zeg maar in de weg te lopen. Ja, even uitleggen. Bert, jij was zanger van Vandenburg. Een grote band. En je zegt altijd in Japan. Beetje overdreven of was dat echt zo? Nou, dat was echt zo. Ja, het was, daar konden we niet over straat lopen zonder een vermomming. Dat is ook niet overdreven, ook niet. Nee, in Amerika was het wat rustiger. Vandenburg was echt een grote een wereldband qua hardrock. Ja. Ja. En jullie komen uit, jij woont al jaren in Drenthe, maar jullie komen een beetje uit de Achterhoek, hè, begreep ik? Ik kom uit allebei. Allebei uit de Achterhoek? Ik ben geboren in Utrecht trouwens hoor, maar ik heb heel lang in de Achterhoek gewoond. Oké, en we spreken nu gewoon Nederlands, maar ik heb even zocht in de archieven. En volgens mij kunnen we het lieke goed gewoon in het Fries doen, want laten we eerst even zien. We gaan even zocht. Oh god. Ik moet wat van deze simmer. Wat kun je ik moet wat van deze simmer. Wat kun ik van deze simmer. Ja, wie winden zeilen. Ja, wie zin en Noordzee. Waar je naar je leidt. Op de wagen van de week zweef ik hoe het staan. Doe ik als ik wat lekker sjaak zet alles naar mijn hand. Ik ben vrij, als een vogel zo vrij. Ik ben Ja, beelden van de Friese Music Night. Je bent dus bekend bij Friese Podia en dat gaat je hem goed aan, dus hè, de Friese taal. Het is een mooie taal, maar het is een taal op zichzelf. Het is niet een dialect, het is een taal, echte taal. En ik vind als je het dan live moet zingen, moet je het ook echt goed doen. Ja. Dat vind ik wel belangrijk. En de heren, Ja, nou ja.
we doen ons best. Hè. Ik bedoel, laten we nou niet overdrijven. Ik bedoel, jullie kunnen het beoordelen, wij helemaal niet. Ik lach er nog steeds om mee. Ik weet nog wel al die randstedelingen die in de Achterhoek kwamen en dan ook een mondje Achterhoeks gingen praten. Ja. Ja, nee, dat is wel. Nee, maar Het je is had nooit wel echt heel goed goed gelukt. voorbereid. We hebben wel ons best gedaan. Ja. We hebben wel ons best De gedaan. eerste repetitie dat we met Bert gingen repeteren met de band. Toen had je helemaal geen papiertje erbij. Ik denk, hoe krijg je het voor elkaar? Dus dat was... Waarom praat ik nou Nederlands eigenlijk? Ja, we kunnen wel Fries praten, hè? Ja, dat mooi dus nog. Maar dat wie de Friese Music Night, Ja, nou dus de ja. heren van Oranje. Ja. En vrouwtje, wat mooi we daarvan verwacht je van die Joen, San Joen? Verschillende dingen. We beginnen het begin van de jonge maar wat rustiger. We bouwen de boel wat op. We hebben de rustige liedjes. Er zitten een aantal hits tussen, de ballad-achtige nummers. En de liedse liedjes. En dan langzaam gaan we naar de pauze. Gaan we via de grote hits en echte swingende nummers. En dan hopen we dat de mensen de stoel uitkomen en lekker gaan dansen. Ja, maar dat is jongeres Ja. van de coverband Boulevard. Ja. En dat spelers, kan ik me zo vaststellen, ik wil nummers van deze beide heren. Ja. En nou zit ze dus bij de man op het podium. Ja. Hoe is dat? Ja, dat is hartstikke mooi. Want we vinden het ook erg leuk om zulke man te begeleiden bij de band. Het is mooi, het zijn ontzettend mooie nummers. De nummers die we net eens de grootste hits die kennen we al, maar ook de nummers die iets onbekender binnen. Echt hele mooie stukken muziek zitten ertussen. En als band is dat erg mooi om te spelen. En die functie vinden we ook leuk als band. Net altijd op de vakgroen willen treden, dat vinden we ook mooi. De oasen in de simmer weer in feesttenten. Maar dit als begeleiding van zulke man, dat is ook erg mooie taak. Ja, Peter, dat is dus, want ja, ik ging gewoon verder nou in het Fries. Ja, Jongen, ik probeer het wel. ja toch? Ja. En als dat slag het, dan zei ze het maar gewoon. Jongen van de jazzpolities. En Jim grootste hit, wie eigenlijk echt liefdesliedjes, hè? Van de jazzpolitie. Maar ik heb 2 bandjes gehad. Ik heb ook nog een beetje gehad, dat heette Splitsing. En daar hadden we, en dat is toch echt wel een beetje een Friese hit geworden, Winterzeilen. Maar die is dat- correct ik bij op het Friese Music ja, Night. die is in het Fries, maar de origineel is natuurlijk gewoon in het Nederlands. Uiteraard, ja. En Sneekweek begint en eindigt en intussendoor ermee. Maar de jazzpolitie, dat wie echt de opkoming in jaren 90? Bijna de datum weet ik nog. Volgens mij was het 23 mei 1993. Dat 93. het liedje bij Sprits voor het eerst gedraaid werd. En 2 weken later stonden we in de top 40. Ja, kunnen we echt zeggen dat hier in 80, 90, dat echt de heegtijdagen wien van, nou, laten we zeggen, de Nederlandstalige muziek? Ik denk het wel. Ja, maar het is eigenlijk nooit weg geweest. Het Nederlandstalige lied bestaat net zo lang als Nederland bestaat. Maar het is met golfbeweging. En in de jaren 80 kwam het allemaal een beetje opzetten met Doe Maar en Toontje Lager en natuurlijk Goede Doel. En Peter natuurlijk en ik zelf tot mijn grote verbazing eigenlijk, want ik had het eigenlijk alleen maar als reclamespots gemaakt. Maar Het noemen Juni Juli. ja, Julie July, dat was eigenlijk voor een biermerk. En dat was helemaal niet bedoeld voor de singlemarkt. Maar het werd zo'n grote hit dat ik een hele cd, Storm naar de Stilte, heb kunnen maken met allemaal Amerikaanse rocknummers erop. Als de vogels een vrije... Ja, dat bijvoorbeeld. Ja. En dan op een gegeven moment opeens zat ik in het Nederlandstalig circuit. Ja, Zomaar. En dat is natuurlijk heel apart. En nu ben je dus druk on het oefenen van de vaststelling, want die is nevens mij toontje, hè? Dan op het Jereveen. Waarom eigenlijk op het Jereveen? Waarom is de première eigenlijk in Heerenveen? Ik wou eigenlijk zelf naar Hogeveen, omdat Bert daar woont. Maar heeft hij verkeerd verstaan. Ze hebben dat niet goed verstaan, dus ze hebben het gepland in Heerenveen. Ook leuk. Ook leuk. En daarom zitten we nou ook hier. Dus, Ja, dat nog oors zit je nog meteen Ja. van Drenthe. Ja. Maar druk on het oefenen. Ja, Zullen we even... net komen het toontje. Het is toontje door een week. Ja, Nijwiekentoontje. Nijwiekentoontje, Dat maar even ja. goed zeggen. Nijwiekentoontje. Maar nodig Ja. druk on het oefenen en daar wien wij even bij. Even zien. Ja. Keep us apart. Yes. Dit is eigenlijk de eerste keer dat we repeteren, maar een gedeelte van het repertoire. Maar voor theater hebben we extra nummers nodig. En dat is heel mooi repertoire. Het hun verliezen, zeg maar. Ja, we hinten even hoe de Nederlandse popmuziek, de echte jaren 80, jaren 90. Wat voor nou echt een heel mooi noemer? Nederlandstalig. Oh ja, dat zijn er toch wel een aantal hoor. Is er één die er echt uitspringt voor die? Nou, ik vond Liefst uit Londen echt heel erg mooi. Van Bluff. Ja, ik vond het een prachtig liedje. Ja. Als je er die schiet bij mij het eerst omhoog, dat vond ik een heel mooi liedje. Ja, en als je het nou vergelijkt, de noemers van Doe de Stiers.
uit de jaren 80 en 90 en de muziek van You Today, van vandaag. Wat vind je dan van de muziek van You Today? Van mijn eigen liedjes Ja? bedoel je? Nee, maar ook in het algemeen. Nou ja, kijk, wat eigenlijk vanzelfsprekend is. Kijk, het niveau van de Nederlandse muzikanten en van de Nederlandse liedjeschrijvers. Ik bedoel, kijk, wij deden maar wat, zeg maar, in de jaren 80. We begonnen wat, de Beatles gewoon dingen. En wij dachten, nou, dat kan ook wel. En zo is natuurlijk iedereen begonnen. En het cassettebandje heel vaak terugdraaien. En wat spelen ze nou? Ja. Maar inmiddels zit daar natuurlijk gewoon bij 9 van de 10 muzikanten zit daar een opleiding achter in een conservatorium. Dus ik bedoel, ja, ik schrik me kapot af en toe. Die drummer, die heb ik nog Dat niet. hing je net. Dat had je vroeger niet. Je was Dat had een je beetje niet. aan het freewheelen en kijken hoe het zat. Maar het voordeel dat je dus niet beïnvloed bent door direct een leraar of whatever het is. Je wordt beïnvloed door wat je op tv zag. En je probeerde dat te imiteren in eerste instantie. En dan bereik je er niks mee, want je moet een eigen iets gaan creëren. En dan begin je in kroegjes op te treden. En daar begint het, in kleine kroegjes waar mensen dicht op je staan. En dan ga je heel langzaam trapje voor trapje omhoog. En niet zoals nu in The Voice of Holland, dat je al gelijk in alle lichten staat en meteen een ster bent. Nee. Je moet eerst die weg doorlopen. Wat is beter dan? Wat is beter? Het is heel moeilijk te zeggen wat beter is. Ik denk zelf dat het beter is dat iemand onderaan begint. Onderaan de ladder. En dan heel langzaam omhoog klimt. En dan zich gaandeweg bewijst. Ja. Denk En ik. muziek maken heeft vele aspecten. Het is Ja. niet alleen maar zuiver zingen. Het is weten wat je zingt, daar heb je leeftijd, ervaring voor nodig. Entertainen ook. Brengen. En je moet entertainen Brengen, vooral. ja. En dat, ja, ik bedoel, ik ga al die mannen en dames en heren helemaal niet afvallen. Integendeel. Dit zit echt waanzinnige Geweldig zangeres. talent. Ook die muzikanten, dat is eigenlijk precies wat ik doe. Of dat nou gaat over zangers of muzikanten. Het niveau is fantastisch. Ja. Maar de bagage is nog vaak niet aanwezig. En die heb je nodig om zeg maar, een liedje gewoon op een plek te zetten waar het hoort. En er een verhaal omheen te kunnen En Ja. wat langer te blijven in de scene. Hè, als je er een keer, vaak zijn die The Voice winnaars, die zijn er even. En een halfjaartje doen ze heel veel tapeshows en dan opeens zijn ze weer verdwenen. Dan ben je in één keer weer De verdwenen. meeste. Ja, dan komen Ja. er 10 anderen voor je in de plaats. En dat is nu zo gaande. En Terwijl- dat is wel zonde. Ja, terwijl het best talenten zijn, noem maar op. Klopt. Maar De desillusie slaat eerder toe, zeg maar, dan bij ons. Ik bedoel, kijk, wij rammen al 30 jaar door het vak. Ja, En veel van die mensen die zijn na 2 jaar al, maar moet niet iets anders gaan doen, weet Ja. je wel. En dat is denk ik toch, ja, dat is misschien een trieste conclusie, maar dat is toch wel wat gebeurd. Ja. Ik wil er nog even één ding met jullie. Want we zijn, Nies kijkt al bij Vandenberg, grote band hè, op wereldniveau. Dat heeft fjouwer hier. Ja, ongeveer 5 jaar. Ja. 5 jaar. Ja. En dan hoort dat op, want de band valt uit elkaar. Ja. En dan geeft nou het Nederlandstalige muziek, het Nederlandstalige genre. Ja. Hoe wie dat voor jou? Want ja, er komt uit de seks, drugs en rock'n'roll. En Ja. dan nou het Nederlandstalige. Ja, maar er is niks minder daar hoor. Nee. Ja, dat is wel heftig. Misschien nog wel Ja. erger. Ja, dat weet ik niet. Ik heb nooit geen excessen gezien daarin, omdat het allemaal zo kort is. Als je optreedt in het zaalcircuit in Nederland, en met name discotheken toen nog, dan ben je er een half uurtje en dan ga je weer weg. Het heeft niks met muziek maken te maken. Je moet met een band op de bühne staan, in een fatsoenlijke grote feesttent, zoals dat in Nederland heet, en daar moet je je bewijzen. Maar in discotheken, wat ik ook een tijd gedaan heb, dat is niet echt muziek maken. Want het bandje staat er al en je hebt geen muzikanten. Maar je staat er gewoon een half uur je hitjes te doen en dan ben je weer weg. Ja. Dus het is een beetje een desillusie om dat muziek te noemen. Maar ja, het kwam ook wel goed uit, natuurlijk. Even. Ja. Maar de groepjes van Vandenberg in die tijd, die zitten aanstaan weer in het Posthuistheater. Sorry? De groepjes van in de tijd van Vandenberg, die zitten sorry. ook straks in Heerenveen. Ja, dat weet ik niet. Misschien gaat het nu wat langzamer allemaal. Ik wil niet het woord rollator-rock laten vallen. Nee, maar, laten we dat vooral niet doen. Laten we dat vooral niet dat doen. was een schot doel. Maar ik denk wel dat we wat oude bekende gezichten, hopen we oude bekende gezichten kunnen zien. En ja, nou, als ik de oude tijden zie, dat alleen maar leuk. Ja, het want het nu wordt weer zo echt wordt, leuk. een avond vol nostalgie, kan ik me zo voorstellen. En plezier. Laten we dan, ik bedoel, we zitten wel redelijk serieus over de muziek te praten. Dat is het ook, want wij zijn natuurlijk vol passie aan die muziek begonnen. Maar wij mogen elkaar erg graag met z'n vieren. En ook, we hebben een echt super goede en super leuke band. Dus het wordt extreem ontspannen. Op een avond. Ik bedoel, En we doen natuurlijk gewoon hits en het wordt heel feestelijk. Ook. Ja, Een feestelijke avond. En wat je zegt, nostalgie, maar Joost Maarsman is toch wel meer van de laatste. Een van de jongere jongens binnen de groep, binnen Heren van Is ook Oranje. schitterend. Is ook schitterend. Nou, dat is nog niet eens zo lang geleden. Dus er is voor een brede doelgroep hebben we wat te bieden. Oké, nou ik ben heel benieuwd. Tierentank Ja. van je komst. De première van de Heren van Oranje is Nijweke Tongetje in het Posthuistheater op het Heerenveen. Denk je ook dat wienenergie net uitkent en dat er een soort subsidie bij moet en dat het een bewijs is dat de wienmoens onrendabel binnen?
dan had Gerard Schepers nice voor jou. Schepers is professor in windenergie en zei dat er op kernenergie 2 keer zo volle subsidie zit. Via een orenroute weliswaar bij windenergie, maar toch. Reden voor u om hem op te zieken. Het gaat net goed met het klimaat en de fossiele brandstoffen raadt je op. Daarom had Europa hem zelfs ten doel gesteld dat 14% van alle verbruikte energie door zijn wezen maakt in 2020. Windenergie levert een wichtige bijdrage aan het uitvieren van deze doelstelling. Om dit te realiseren is onder andere het project Windpark Friesland ontwikkelen. De stap naar het echte maken van een windturbine, dat doe je eigenlijk niet en dat gebeurt eigenlijk nergens in de wereld. En dat gebeurt hier bij NAL wel. Niet alleen de studenten ontwerpen, niet alleen de windturbine, maar ze bouwen hem dus ook echt. En dan gaat het om echt de hele windturbine op een kleine schaal. En die wordt dan getest in de windtunnel van de Universiteit van Delft. De windturbinetechnologie is heel erg uitdagend. En daarnaast zie ik toch ook het maatschappelijk nut van windenergie. Ik heb die oliecrisis meegemaakt. Ik kan me nog herinneren hoe mensen destijds best een beetje in paniek waren. Er kwam een autoloze zondag. Gisteren heeft de regering besloten dat vanaf 7 januari benzine alleen nog op de bon te krijgen zal zijn. We moeten beseffen met elkaar dat we niet kunnen voortgaan met het verbruik van beperkte voorraden, brandstoffen en grondstoffen, zoals we dat in de laatste kwarteeuw hebben gedaan. Stroom uit het stopcontact, dat is geen gegeven. Voor de meeste mensen is dat wel een gegeven, maar je moet beseffen dat daar echt wat voor nodig is. En ik denk dat windenergie echt kan bijdragen om de toekomstige energievoorziening te waarborgen. Het vermogen van een windturbine gaat ook met het kwadraat van de afmeting omhoog. Dus als je de afmeting verdubbelt, dan gaat het vermogen met een factor 4 omhoog. Dus dat pleit eigenlijk al voor grotere windturbines. Ja. Er is recent een studie van de Europese Unie uitgelekt en we hebben het altijd maar over subsidie van duurzame energiebronnen. Wat veel meer verborgen is dat ook nucleair en ook fossiel, ook die worden gesubsidieerd. En dat gebeurt dan via belastingmaatregelen op een wat meer indirecte manier. Maar die studie van de Europese Unie laat zien dat bijvoorbeeld nucleair meer overheidsgeld krijgt dan alle duurzame energiebronnen bij elkaar. En voor fossiele energie is dat ongeveer gelijkwaardig. Dus het verhaal dat alleen duurzame energie wordt gesubsidieerd, dat wordt door deze studie toch ook wel wat genuanceerd. Net meer onnodig lang wacht je op medische uitslagen. Geen dubbele onderzoeken meer en vlugger bij de goede specialisten plakken. Dat moet het resultaat worden van de nieuwe digitale gearwerking tussen de noordelijke ziekenhuizen. Bij orenwoorden, één druk op de knop kan jou en mij nou een soort medisch gedoog besparen. Om tafel is verste gast Margrethe Graaf. Welkom Margrethe. Je komt altijd op voor de belangen van de patiënt. Maar dat klinkt goed, een gearwerking tussen al die noordelijke ziekenhuizen in Friesland, Greensland en Drenthe. Maar wat hoort die gearwerking nou correct in? Nou ja, het is hartstikke mooi, want nu binnen er alweer filmpjes bijvoorbeeld die het maken worden van een hert. Die geven mij een cd, echt, de leeuwsters has net, maar die geven mij een cd. Met een man in een auto naar het Oren ziekenhuis. Via een postdo? Ja, precies, dan haast wel. Dus ja, wij zijn heel gerutst dat eigenlijk in het noorden. De eerste gearwerking van ziekenhuizen is wat ze al je zijn. Wij willen dat niet meer, wij willen dat digitaal. Want wat is je rol dan krijgt daarin? Nou ja, uw rol is om te zien of het wel goed is, goed regelen wordt voor patiënten. Hè? Dat ze ook weten van die gegevens van mij, die gaan daarheen. En dat had de wet extra regelen vanzelfs. Dat is zelfs taststemming jaarmaast, dat heet van opt-in. Er moest actief taststemming aan van dat filmpje wat nou maken is, dat mij deelt worden met oorenziekenhuizen. Alleen nog maar mijn mensen die een behandelrelatie met mij hebben. Dus er wordt in Greensland een filmpje maken en de oren bist in Drachten. En dan zei de specialist in Drachten, nou, het doet net oer. Het moet nou heel vaak wel. Het doet net oer, ik had al kregen van Greensland. Nou,
hartstikke mooi. Ja, dat klinkt al hartstikke mooi. Het is in totaal gaat het dus om 13 ziekenhuizen. Hè? In Friesland, Greensloon en in Drenthe. En hebben mij ook nog een ziekenhuis in Emmeloord. Oké. Hier is het kaartje. Dit zijn trouwens de ziekenhuizen in Friesland. Maar om wat voor gegevens gaat het dan eigenlijk? Nou ja, zoals Kreks al zei, de EEG heet het en de hartfilmpjes, zeg maar. Dus het zijn voornamelijk echt beelden, dus net zozeer woorden. Dat denkt meestal iets aan bij bijvoorbeeld een EPD of een dossier, maar het gaat meer om beelden. Oké, maar hoe zit het dan met de privacy? Is dat heel privacygevoelig? Ja, zeker wel. Maar ja, het zit nou op een cd en die gaat mij en mom bij in een auto. En wat er onderwijs mij gebeurt, dat wist soms ook net. En het is echt een die-out soms, hè, als het weer aankomt. En nu is het gewoon één druk op de knop en het is er. Maar is het dan precies hetzelfde als een elektronisch patiëntendossier? Nee, dat is het net. Ze ben ik nog bezig met elektronisch patiëntendossier. En daar wordt nu praat om te zien van wat voor gegevens moet er dan oer. En dit zit er eens een beetje los van, omdat dit echt om beelden gaat en net om woorden. Dus of het ene gaat omhoog en het oren, of het oren gaat omhoog, of het is aanst een geerwerking van beide. Maar het is zeker een mooie ontwikkeling dat ze nou tenminste iets doggen. En wat nou als ik dat net wil? Dat ik net wil dat mijn gegevens in Ljouwen, dat het echt bekend wordt in Greens. Ja, nou dan haast denk ik op termijn wel een probleem. Want dat betekent dat is maar in Greens kan de filmpje maken worden. En in Ljouwen zit een eigen dokter en die kan dat filmpje net meer meidje. Want het wordt alleen nog maar die in Greensland bijvoorbeeld. Dan had hij dus net de beschikking over het filmpje om te beoordelen wat de goede behandeling is. Dus of doe maar eens nee, al mijn behandeling gaat nou naar Greens, dan gaat daarheen steeds. Ja. Of de gegevens gaan naar Ljouwen. Maar zit er dan alleen nog maar vaardeel onder dit systeem? Ja, voor zover dat wij nou zien kennen, is het echt een stap vooruit. En wij zijn er wel bij zelfs, want de uitwisseling moet goed wezen. Mensen moeten weten waar hun gegevens heen gaan, wat er mij gebeurt, als het wel veilig is, hoe het gaat, als het een keer verkeerd komt, waar is dan die recht helje. Al dat soort dingen, daar werden we altijd op letten, hier ook. Ja, en het is verschillend gezegd van bepaalde onderzoeken kunnen alleen nog maar dienen worden in bepaalde ziekenhuizen. Ja. En dan kun je dus heel makkelijk die gegevens erop vreten. Ja, precies. Oké. Maar dus zou dus niet kijken, als je dan mijn CD-ROM of mijn CD'tje. We leven in 2014. Ja. We zitten meestal naar de maan. Ja. Hè? Nou we broeken afvallen. We broeken al 24 uur e-mail. Ja. We skypen naar Australië. Ja. Wat heeft dit lang worden? Ja, nou precies. Dus hoe staat steken? Dat vind ik eigenlijk vanzelfs. Maar dit zijn safvolle ziekenhuizen die het nou met elkaar besluiten hebben. Oké, we doen het op deze manier. Het is standaard. We doen het te geren. Nou, daar gaan jaren nog heen. En dan moet het ook nog heel veilig gaan. Hè? Dat snap ik al eerder. Maar waarom moet dat zo lang worden? Nou ja, daarom dus. Ja, oké, maar dat ze het veilig gaan willen, dat snap ik. En dat ze heel secuur te werken in willen, dat snap ik ook. En dat de geerwerking, als iemand al iets opzet had en de oren had ook al iets en de oren had ook al iets, dan moet ze mij zien tredje en moet ze dus bedenken, wij doen het al jaar op dezelfde manier. Nou ja, ik weet niet hoe het bij die gaat als tu een speeltje haast en 10 oren vrienden hadden ook een speeltje wat ze het liefst dwaan willen. Ja. Welk speeltje gaan we dwaan? Ja, dat precies. Kan even door je. Dat kan even door. Maar dit systeem, dit nieuwe systeem, het nieuwe digitalisering, het liekt het van de hand te lezen. Ja, klopt. Dus ik ben heel blij dat het nou losgaat. Ja, en in het noorden, het is uniek. In de rest van Holland is het nog niet eens zover. Dus weet dus nog net wat voor speeltjes het dwaan zijn. Nee, maar het noorden rint dus weer voorop. Ja. Waar, zeg ik. Waar. Natuurlijk. Ja. Friesland, Greensloon en Drenthe. En wanneer moet het dan echt helemaal alles echt goed wezen? Nou, ik had precies een projectschema net zei in Holland, maar ik dacht van 2015. Oké. En wat is dan voor jullie de belangrijkste voorwaarden? Waar moet ze echt absoluut om voldaan? Het goed regelen voor de patiënt. Ja. Want dat zit weer voorop. Ja. Oké. Margreet, tien dank voor die komst. Ons vier. Deze bient, nou daar is een keer weer uit Frieskenijs in Joert. Van nou nog een hele gezellige jong. Dag.